Ik hier het juster al aankondigen, maar het valt dan toch 10 graden kouder als juster. En dat betekent een koud waartype. En koud blijft het het weekend. En de echte maaitijd met de warmte die we zo graag hebben willen en houden willen, die zit er nog net aan te komen. En het regenwetter is ik nog net genoeg voor de natuur. Wel, ik begin maar even met het waar van jong en vannacht. Eerst nog wat bewolking, maar staat er gewoon vannacht meer opklarings. Temperaturen 24 graden, wind uit noordelijke richting noord-noordwest, zwak of matig. Morgendag bewolking met ik zinnen, een droege dag, dus dat is positief. Temperaturen binnen minder positief, zijn 9 of 10 graden duidelijk koud, echt te koud voor de tijd van het jaar. En de windmolen uit noordelijke richting en die is matig, kan wel eens even vrij krachtig geweest in het kustenwaardgebied. In de nacht naar snijd dan flink opklarings, 1, 2 graden boven nul, dus frost aan de groen. Dan komt de sneeuw erachteraan, kunnen we erop uit. De zinnen is er aardig bij, temperaturen krijgt even wat hoger, 10 en 12 graden. En de wind wat meer uit het westen en zuidwesten waait, matig en vrij krachtig. We zoeken vooruit naar een manje met, toch wel een paar buien en buikjes en een temperatuur op manje om de bij de 11 graden heen. Tiesje, kenning in het dag. Ja, liek het aardig, liek het prima. Droeg waar, zinnen, maar nog altijd koud, maar zo'n 12 graden. Maar het droege waar wil ik wat en de oranje zin ik natuurlijk. Op waasje een graadje hoger, tretje, misschien 14 graden. En op waasje de zinnen erbij en droeg waar. En na waasje wordt het nog wat milder. Maar we moeten morgen maar weer even in het waasje in.